Relatief veel mensen zaten vast in een lift vorig jaar, blijkt uit cijfers. Eén lift is berucht, die wordt door sommigen gemeden. Nee, ik doe mijn spullen weer erin, boodschappen, en dan ga ik met de trap. Nou, als die boodschappen er blijven hangen, nou ja, pech gaat. Maar ik ga er niet in. En verder in deze uitzending. Ruzie moet gesust op top. En oefenen op menselijk weefsel. Goedenavond. 130 keer is vorig jaar de brandweer uitgerukt omdat iemand opgesloten zat in een lift. En dan denk je, oh, een keer een uitschieter. Maar nee, de Nederlandse Vereniging voor Lift- en Roltraptechniek waarschuwt dat je daar steeds vaker mee te maken kunt krijgen. Dat komt door een tekort aan monteurs, waardoor liften minder onderhoudsbeurten krijgen. Het zou je maar gebeuren dat je in dit kleine hokje opgesloten zit. Nou, vorig jaar gebeurde het hier op het station in Middelburg 10 keer dat deze lift ermee ophield. En ja, dan zit je hier dus vast. Ik heb hier een keer opgesloten gezeten, ja. Hoe was dat? Nou, niet lekker. Nee, als je opsluit en hij doet niks meer. Het is ook een klein beetje springen en opeens die lift, hij is gewoon helemaal shutdown gewoon. Je weet toch, elektriciteit uit, alles. Een vriendin van mij is ook opgesloten geweest daar zo. Ik denk een half uurtje. En toen ging ze overal ook duwen en zo. En toen ging hij ook heel hard naar beneden, dat is ook eng. De brandweer in Zeeland rukte vorig jaar in totaal 130 keer uit voor een liftopsluiting. Op sommige plaatsen moesten ze zelfs vaker dan 1 keer in actie komen. Op boulevard de Wiedingen in Cadzand, waar onder andere ook een groot hotel staat, werd de brandweer 3 keer ingeschakeld voor een liftopsluiting. Bij appartementencomplex Port Scaldus in Breskens 4 keer, maar het treinstation in Middelburg spant dus de kroon. 10 keer moest de brandweer daar iemand bevrijden uit de lift. Er is een groot tekort aan monteurs en daarom krijgen liften zoals deze minder vaak een onderhoudsbeurt of worden ze minder snel vervangen. En daarom wordt ook verwacht dat in de toekomst zo'n liftopsluiting vaker kan voorkomen. Angst voor een liftopsluiting is dus reëel en daarom vermijden sommige reizigers de liften op het station. Ik ga er niet in. Nee. U bent echt bang om vast te komen te zitten? Ik ben heel bang om vast te komen te zitten, ja. Maar als je dan toch vast komt te zitten, dan is het advies: blijf rustig. Als je vast zit, dan moet je bellen en dan komen ze je redden, eventueel. En dat hebben ze gedaan. Maar ja, leuk is het niet. Maar u bent wel rustig gebleven? Ik ben zo rustig als mijn zijkant. ProRail is verantwoordelijk voor de liften op het station en zegt in heel het land maatregelen te nemen. Oudere onderdelen worden preventief vervangen en leveranciers leggen een voorraad aan van onderdelen die vaak kapot gaan. Maar de lift vervangen, dat zit er voorlopig niet in. Na al die verhalen over liftopsluitingen neem ik in het vervolg liever de trap. Ook de laatste 2 verdachten van de overval op een juwelier in Westkapelle zijn vrijgelaten, onder strenge voorwaarden. Dat gebeurde vandaag tijdens een voorbereidende zitting in de rechtbank. De jongens zaten nu een half jaar vast. De overval was in september. 4 jongens met bivakmutsen op sloegen vitrines in en dreigden met een vuurwapen. Ze werden snel opgepakt. Het bleken 3 jongens van 17 en 1 van 15 uit Vlissingen. 2 van de 4 waren al eerder op vrije voeten gesteld. Ze blijven wel gewoon alle 4 verdachten in deze zaak. Dameskledingzaak Gary Weber heeft uitstel van betaling aangevraagd bij de rechtbank. In Zeeland zijn 3 filialen in Goes, Vlissingen en Middelburg. De winkels blijven nog open. De curator is positief en hoopt op een doorstart. 2 Zeeuwse artiesten als coach bij The Voice. Volgend jaar als het programma terugkeert op tv. Emma Heesters uit Schravenpolder bij The Voice Kids. En Willy Wartaal uit Poortvliet bij de gewone Voice. Het programma verdween na seksueel grensoverschrijdend gedrag tijdens de opnames. Volgens RTL zijn er maatregelen genomen om dat in de toekomst te voorkomen. 2 medailles won ze op de Special Olympics in Turijn. Zilver voor het onderdeel slalom en brons voor de reuzenslalom. En vandaag kreeg Enieke Smulders uit Hulst nog een prijs. Gefeliciteerd met je formidabele prestatie. Dankjewel. Je krijgt van mij de pluimpaggadder. Hoe trots ben jij dan dat jij zo'n pluimpaggadder krijgt? Ja, heel trots. Het moet nog doordringen bij mij, maar ja,
super tof dat ze hier komen. Vroeger gaven we altijd een taart. Want er was een nadeel aan die taart. Want het grootste stuk had de wethouder zelf op. En we hebben gezegd dat moet iets tastbaars zijn. En vandaar dat het nu een pluimpagouder is. De pluimpagouder is vorig jaar ingevoerd in de gemeente Hulst. Afgelopen vrijdag reikte de wethouder er ook alleen uit aan driebander Jean-Paul de Bruin. Premier Dick Schoof gaat morgen in Gent op bezoek bij zijn Vlaamse collega Matthias Diependalen voor een Vlaams-Nederlandse top. Tijdens die top moet met een paar ferme handtekeningen een hoogopgelopen ruzie tussen Vlaanderen enerzijds en Zeeland en Brabant anderzijds definitief tot het verleden gaan behoren. En bij het provinciehuis in Middelburg is Ariane Lafort. Ariane, waar gaat die ruzie precies om? Ja, er ontstond een knetterende ruzie toen het chemiebedrijf Ineos in de haven van Antwerpen een ethaankraker ter waarde van miljarden euro's wil gaan neerzetten. En ja, die ethaankraker die gaat stikstof uitstoten in de richting van Brabant en Zeeland, die dat dan weer moeten gaan opruimen. En dus spanden de provincies Brabant en Zeeland een kort geding aan tegen de komst van die kraker. En de Vlamingen die waren woest. De nieuwe ethaankraker van Ineos is een miljardeninvestering in de Antwerpse haven. En is omschreven als de schoonste chemische fabriek tot nu toe. Dat lieten de Vlamingen zich natuurlijk niet door de neus boren door Zeeland en Noord-Brabant. Ja, dat is echt hoog opgelopen. Dat is tot de minister-presidenten toe opgelopen. Maar uiteindelijk heeft Zeeland toch een been bijgetrokken en alles weer vlot getrokken. Dat gebeurde pas nadat de Vlaamse minister-president Diependalen persoonlijk naar het Zeeuwse provinciehuis kwam om te onderhandelen met Niele en waarnemend commissaris van de Koning Hugo de Jonge. Zeeland en Brabant lieten hun juridische stappen vallen toen Vlaanderen beloofde zijn stikstofuitstoot met tientallen procenten te verminderen. Niele heeft vertrouwen in die belofte. We hebben in die overleggen voor wat betreft Ineos heel duidelijk te zien gekregen op welke manier zij dit aanpakken. En gisteren heb ik bevestigd gekregen dat de stikstofreductie met 35% is gerealiseerd. Ja, Ariane, dat hebben de Vlamingen dan snel voor elkaar binnen korte tijd zo'n stikstofreductie op tafel leggen. Maar ze wilden dan ook heel graag die miljardeninvestering van Ineos in de Antwerpse haven hebben. En zijn volgens Niele heel daadkrachtig opgetreden richting het Vlaamse bedrijfsleven. Want de Vlaamse stikstofregels die waren vroeger veel soepeler dan in Nederland. Maar inmiddels ligt daar toch ook wel een stevig stikstofdecreet. Nou sta je overigens op een bekende plek als we het hebben over zo'n top tussen Nederland en Vlaanderen. Ja, want die top tussen Nederland en Vlaanderen is globaal iedere 2 jaar. En in 2018 was dat hier, achter mij, op het Zeeuwse provinciehuis. Mark Rutte verwelkomde toen op het Zeeuwse provinciehuis zijn Vlaamse collega Bourgeois. Op de beelden veel Zeeuwse bestuurders, maar dat was blijkbaar alleen omdat de top in Middelburg was. Morgen in Gent schitteren Zeeland, Brabant en Limburg door afwezigheid. Maar gedeputeerde Niele zegt dat hij dat niet erg vindt. Dit gaat op het hoogste niveau en dat horen wij niet aan tafel. Maar de voorbereidende gesprekken, dat mag je van mij aannemen, hebben wij allemaal gedaan. Dus het is goed voorbereid en het zijn onze punten die worden ingebracht. En dat wordt verankerd in deze top. En dat is het belangrijkst. Je moet er toch bij zijn dat je af en toe nog wat kan souffleren als er ergens over gesproken of besloten wordt? Ja, dat souffleren is al gebeurd. Maandag jongstleden heb ik een overleg gehad met de minister aan Vlaamse zijde. Dat souffleren is echt gebeurd. Ja, en in hoeverre is die Vlaams-Nederlandse top verder nog belangrijk voor Zeeland? Nou, ik denk zeer belangrijk. Het thema is ook grensoverschrijdende samenwerking. Nou ja, daar valt Ineos natuurlijk ook wel onder. Beide landen hebben te maken met netcongestie. Dus een tekort aan stroom voor beginnende bedrijven of bedrijven die willen uitbreiden. En daar zitten toch ook wel alle bedrijven op te wachten in het North Seaport District. Het gebied in de haven, in de Zeeuws-Gentse haven en ook het gebied daaromheen. Dankjewel, Ariane. Een vrachtwagen met daarin een laboratorium voor de deur bij ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen vandaag. Om nieuwe operatietechnieken te leren op echt menselijk weefsel. Specialisten van het ziekenhuis oefenen operatietechnieken in dit mobiele lab. Ze bootsen zoveel als mogelijk de werkelijke situatie in een operatiekamer na. Je kan op heel veel verschillende manieren proberen van jezelf te trainen. Maar de beste manier is nog altijd een hands-on training. Waarbij we eigenlijk
net hetzelfde doen als we later in de OK gaan doen. Eerst moesten de specialisten ver reizen om in het buitenland te oefenen. Nu staat het laboratorium voor de deur. Door dat hier te doen in een mobiel lab gaan we tijd winnen. En vooral, en dat is wat mij betreft ook heel belangrijk, hebben we ons eigen team dicht bij ons. Bij deze training wordt geen gebruik gemaakt van kunstmatige knieën. Nee, het gaat om fresh frozen human specimen. En dat is echt menselijk weefsel. Er gaat niks boven menselijk donormateriaal om die operaties te gaan oefenen. Wij zijn daar dan ook heel dankbaar voor. Het is toch iemand die in zijn leven besloten heeft om voor de andere mensen wat goeds te doen. Ik ben daar wel mee bezig van dit is echt een mens. En zo worden ze ook wel behandeld. Het zijn lichaamsdelen, maar ze worden echt met alle respect ook behandeld. Na de bewolking in het begin van de ochtend werd het redelijk zonnig, al was de noordenwind fris. Het was 11 tot 13 graden vandaag. Morgen is het in de ochtend nog koud na een koude nacht. 'S Middags wordt het 13 tot 16 graden, zonnig met af en toe een paar stapelwolken. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond en ook alvast een fijne 1 april, morgen. Wees gewaarschuwd.